vandaag. Want dit is Pascal. Ja, Pascal, we beginnen een beetje omdat het voor ons eigenlijk ook wel verrassend is. Ik ben de maandwinnaar van de Bijrijder. Dat is onze spin-off actie van onderweg op de socials van Alien. Maar wat schetst mijn verbazing? Ja, zeg het zelf, de grootste... Privécollectie van Nederland in mijnbouw. Nederlandse mijnbouw in ieder geval. Ja, en dat kunnen we niet aan ons voorbeeld laten gaan. Dus als ze het goed vindt... Natuurlijk, dan mag ik een kijkje. Kom maar naar me. Ben ik altijd zo rustig? Jazeker. Ik ben het inmiddels wel een beetje gewend geworden. Wat? De publiciteit erbij en het veur opstonden overal. Dus wist ze vanzelf gaat rustiger. Maar dit is toch nog allemaal hartstikke nee? Dit is hartstikke nee, maar op de een of andere manier hebben ze mij toch aan Groningen toegevonden tot nu toe. Er is zelf een klein filmteam hier geweest vanuit Groningen die gaat over de Nederlandse steenkolenmijnen wou filmen. Maar waarom hebben ze in Groningen, ik weet wel dat er nog gas geboord werd, maar waarom hebben die interesse in... Heel veel mijnwerkers zijn naar de sluiting weer teruggegangen naar de geboorteplaats. En heel veel kwamen er uit Groningen aan die kant. Okay. Dus vermoedelijk kunnen we daardoor. Dus maar... het begint wel te wedden langzaam. Nou ja, dat kan ook geen toeval zien, want... dat hebben we toen trouwens niet van achteren gefilmd. Maar door Woene, Ton en Barbara, daar hebben we dus een dubbele aflevering van dit programma opgenomen. En die hebben eigenlijk alles wat we hier boeten zien vormgegeven. Ja, dat klopt inderdaad, 100%. Op de oprit nou, die hebben we vanzelf gelacht dit jaar. En de rest is alles door Ton en Barbara gemaakt. Ja. Ja, klopt. Dus we zijn het nu alleen hier en daar een kleine touch-up aan het geven. En de rest loopt voor ook zo. Ja, Ton met de vier rechterhanden, hè? Ja. Ja, nee, Dorval is vooral eigenlijk verliefd geworden op het hoes door de tuin. Wat Ton gemaakt heeft en de veranda en. Dat is wel voor ons eigenlijk doorslaggevend om Friesen aan de bot te doen toen op de woning. Maar in hoes is helemaal niks van mijnbouw te zien? Nee. Ja, ik heb één mijnlamp staan binnen en de rest mogen allemaal netjes in de tuin of in het museum staan van de verloven. Verloofde? Ja. Best wel ook nog ouderwets qua romantiek. Ja, ik ben in die opzichten ben ik eigenlijk overal wel redelijk ouderwets in. Ook in de romantiek, maar ook in alles. Ik heb altijd gehad met oudere dingen en oudere spullen. Dus, Maar wie kent dat, Pascal? Ik ben 26. Het zal wel door de ouders zeggen komen, denk ik. Die hebben ook altijd een zwak gehad voor oude spullen. Dus ik denk dat het al komt. Ja, die hebben ook altijd genoeg oude spullen verzameld en geschaveld. En wat verzamelden die? Ja, die verzamelde eigenlijk wel meer de antiek kant en pap wel meer van de automotive beetje zoek het allemaal wat er tegenkoos komen. Dat nam al zich met een hoes wat er leuk vond. En ik ben eigenlijk op een gegeven moment gewoon wier gegangen. Alleen nog een stapje extra wier gegangen. Ja, want dat stapje extra, dat gaan we nog binnen zetten. Ja. Gaat u voor? Jazeker. Moet ik de beker even aanmaken. Oh, en alleen die lucht al, ruksticht dat ja, nog? Ja, de rukste kolen. Heel goed inderdaad, dat huur ik regelmatig. De kolen ja. en alt. Ja, dat rukt ze heel erg hier binnen inderdaad, dat klopt. Maar, dit is, ja, maar ook niet één lemke. Ja, dat ligt inderdaad genoeg. Het is ook wel een verzameling waar ik nu 6 jaar mee bezig ben geweest. Het is een half jaar om te verzamelen. Wat best wel kort is in verhouding tot de grootte van de collectie. En dan sinds april dit jaar zijn we definitief opengegangen als museum. We hebben nu 3 open dagen gehad. Alles bijeen op deze locatie 650 bezoekers mogen ontvangen. En we hebben ook nog een grote open dag gehad op het oude Staatsmijn Mauritsterrein. En daar hebben we nog eens 400 man mogen ontvangen. Ja, dat hebben we toen ook helemaal zelf geregeld met een clubje van Veer. En nog het externe partijen voor het subsidie te krijgen. En... dus we hebben ook wel redelijk naam gekregen, moet ik zeggen. Als ik vaker op plekken kom, herkennen ze me toch ook al en weten ze precies waar ik ben en waar gewoon. Ja, dus op zich vind ik dat toch wel heel leuk. En het is wel een ere gehouden moet worden. Ja, maar dat historisch besef moet dan ook wel rotsvast zien bij dich. Ja, bij mij wel. Alleen helaas bij de meeste jeugd niet. Ik heb vrienden die kwamen hier in het begin. Wat moesten met het oude is er allemaal? Wat moesten met dat troep? En nu ze zien dat het opboet, helpen ze mij ook vaker. Vinden ze het leuker, looser, zeg het gij dan nou. Maar dan merk je gewoon dat jeugd en jongeren het eigenlijk totaal niet trekken. Dus ik ben nu ook wel bezig met onder andere Groenewald hier in Stijn. Om te gaan kijken, wie kan er van gaan maken dat we in ieder geval de jeugd kunnen trekken. Of hierheen brengen in groepjes. Of dat we in ieder geval die geprikkeld krijgen. Want als over 10 jaar alle oud-mijnwerkers er niet meer zijn. Ja. Ja, dat wordt een heel dun verhaal om nog te vertellen. Wat is Groenewald?
Is de middelbare scholen, die in Steinek, sorry. En basisscholen, die hebben zich ook al hier gemeld, dat ze een keer langs willen komen met de kindjes om te kijken. En dus ja, doordoen voor het eigenlijk veel. Dan moest het eigenlijk een stukje kunnen ja, overdragen. We hebben heel veel oud-mienwerkers, die komen hier nog op bezoek, maar die zeggen zelf ook. Weet je, voor hem niet het eeuwige leven, dat ik kind geen midden verhalen vertellen. Ja. En het is een verhouding heel weinig jeugd, wat men verzamelt of gaat wit van de mine. Dat is, ja, dat zijn er misschien tegen alles bij die kind, die onder de 30 vallen, zeg maar. En dat is dun, dat is echt eigenlijk te dun ook. Hey, en die oud-koempels die hier komen, is dat soms ook niet emotioneel? Ja, zeker voor de oud-koempels, maar ik heb ook regelmatig kinger hier van oud-koempels, die mij door de jaren in of spullen verkocht of geschonken hebben. Ja, en dan kan er nog wel eens een traantje verliezen als we binnen zien dat bijvoorbeeld daar de spullen van pap liggen. Die liggen hier in de vitrinekast van Emezoet Echt Lambermont. En daar ben ik toen geweest. Daar heb ik de foto's van gekregen, de penningen, alles. Want bij hun loog het in een la. En die kwamen dus hier binnen, die zogen dat. En die werden gewoon emotioneel. Dat deed ze gewoon zo goed om te zien dat de spullen goed terecht waren gekomen. En dat iedereen ze kind bewonderen. Ja, en ja, dat, vanzelf raak ik echt dan weer een stukje geëmotioneerd. Want dat is gewoon geweldig om te zien, vind ik persoonlijk. Dus dan merk ik dat jullie ook steeds meer een rustplekje hier kunnen geven. Want ze weten, we kunnen altijd met de ganse familie naar binnen komen. En we kennen de spullen zien van opa of van pap. Moest ik wel toezien, toevallig. Dus ja, ze moesten zich even melden. Ja, eigenlijk ben ik normaal op aanspraak open. Of dan die drie grote open dagen in het jaar. En dan, maar dan even naar de aanspraak, want ik werk gewoon daarna. Dus het moet of in het weekend of het moet zoveel. Maar dat vind ik allemaal geen probleem. Dat is altijd te regelen. Ja, dus de bis en, want de werkt in de financiële branche. Ja, maar de bis ook museumconservator. Ja, ook tegenwoordig, ja. Ja. Ja, het geeft alle kengen een beetje op, moet ik zeggen. Maar die verloofde stikt er misschien ook veel tijd in. Ja, die is er heel veel mee bezig. Die is voornamelijk aan de achterkant heel veel bezig. En dan met voorbereide evenementen op Facebook, veel dingen. De website werkt de collectie is die bij aan het werken. Want ja, we zijn begonnen met verzamelen. En we hebben maar verzameld en verzameld. Maar nooit eens geregistreerd wat van hoe we hebben. En dus ja, dat begint nu langzaam. Begint van stickertjes overal onder te plakken. En met erachter te schrijven. Wie er aan komt van wij het woord. Ik heb dat wel door de jaren heen naar mezelf gemaild of opgeschreven. Maar ja, dat moet gewoon in één groot document komen. Want ik weet nu nog binnen alles uit de kop waar ik het vandaan heb gehaald. En dat wordt dadelijk steeds moeilijker, zeg maar, wie ouder ik begin te werken. De doorstiert, hè? Ja. De is van de... Zo geest je niet onder de grond. Nee, zo geest je niet onder de grond. Dat was echt van de harmonie en dan van de dominiale mijn in Kerkrop. Dat draagde die. Eigenlijk iedere mine heeft ook een eigen harmonie, orkest en ook verschillende kleding erbij aan. En dat komt dan uit Kerkrol, komt dat van een oud koempel. Ja, nee, zo geeft ze niet onder de grond. Onder de grond geeft eigenlijk... daar staat volgens mij achter om de hoek heen. Daar staat in de heer een broen kostuum aan. Zo ging ze eigenlijk onder de grond als mienwerker. En dan is er nog een wit kostuum, dat was een opzichter. Die deed meestal gaat minder onder de grond, qua echt nutwerk. En... ja, dat zijn eigenlijk de twee voornaamste die ze zus. De zus wil achter nog in een zwarte staan. Maar dat heeft ermee te maken als ze op een vochtige plek moest werken, bijvoorbeeld water wordt. Dat is van rubber gemaakt, dat pak. En dan was het op die dieptes duk al lekker warm. Ja, dat wordt meestal warm, maar ook vies vochtig op plek, inderdaad. Ja, en dan moest ze ook nog een rubber pak aan doen. Ja, het wordt niet de ideaalste omstandigheden, inderdaad. Dat klopt helemaal. Even voor de mensen die er niet in toezien, waarom hangt hier alles? De zijbeksels wat hier aan het plafond hangen, dat was eigenlijk net zoals ze vroeger op de mine dat heen. Hij is eigenlijk de banken, er hangen nummers aan met sloten. En die nummers met sloten hangen weer aan een ketting, aan een controle naar boven. En daar hong dan die was, ja, pungel eigenlijk ook aan, en die kleier. Dus zodra ze dan boven of naar onder ging... Nou, koos het sleutje eraf voor de ketting en dan kwam die kleier naar onder of koos ze ook van naar boven trekken. En dat was voor al die duizenden koempels wat te hongen, het beste systeem eigenlijk voor de kleier op te kunnen bergen. Ja. Dus dat is eigenlijk ook de reden dat we ze hier weer aan het plafond hebben gehangen, alle verschillende moten en zijbeksels wat we hebben kunnen vingen. Super inventief, hè? Ja, en vooral, ik moet zeggen, heel veel dingen van vroeger op de mine, dat ze af en toe zeggen, zo, daar hebben ze echt goed over nagedacht, voor dit die al in verhouding. Of we vergeten af en toe, zeg maar, wie lang het toch alweer geleden is. Ja, wanneer ging de laatste mie nog wel dicht? Oh, dat is een strikvraag, die weet ik nooit. Waar is dat niet? 75 volgens mij. 75, 76, maar dan ben ik even aan het twijfelen.
Ik heb, ja, dat is het probleem, omdat ik in de laatste vier zoveel kennis naar binnen heb gestort gekregen. Blijf niet altijd alles hangen. Nee. Ik heb dan meestal een collega die even me gestort en ik heb me corrigeren of bijvullen. Maar ja, volgens mij rond dat jaar ongeveer is dat geweest. Dat de mine is toegegangen. En toen waren er ook een aantal gesloten. En welke was de laatste die toeging? Of is dat ook weer een strik voor? Ja, ik les me daar altijd op in, normaal gesproken. Maakt niet zoet. Duur dat wel te wij eten. Maar ja, nou ja. af en toe zijn... shit, me af en toe gaat er boven, zeg maar.